Hallo, welkom. In deze video gaan we het hebben over de Järven Fjällduken Hunter. De Järven Fjällduken Hunter is gemaakt in Noorwegen door het Noorse bedrijf Järven. Het is een multifunctionele survival bag en ik maak er al een aantal jaren gebruik van en bevalt me erg goed. Ik heb ook nu weer besloten om hem lekker mee te nemen, zodat ik er vanavond een nachtje in kan knoeren. En zodat ik er in deze video het een en ander over kan vertellen. Maar dat is de Fjällduken Hunter precies. Dat is het meest populaire en in mijn ogen meest gangbare model van de Järven Survival Bags. Hij is multifunctioneel te gebruiken. Je kunt het gebruiken als een poncho, als regenkleding, als een onderkomen, tarp, als een bivakzak en als een slaapzak. Dus kortom, heel gangbaar voor in de outdoors. In Noorwegen staat deze bekend als de Järvenduken, nou Fjällduken. Fjällduken, letterlijk vertaald, betekent dat bergzak, mountain bag. Nou, deze was oorspronkelijk bedoeld voor jagers als een windproof, waterproof survival bag. Door zijn veelzijdigheid werd hij in 1983 al snel ingevoerd binnen de Noorse strijdkrachten. En denk hierbij ook aan piloten en search and rescue. Tot op heden is deze Järven bag populair in de outdoors. Civiel wordt hij dus veel gebruikt door bergwandelaars, hikers enzovoort. Eigenlijk iedereen die veel in de wildernis te vinden is. Deze Hunter-versie heeft aan de buitenkant waterafstotend materiaal. Denk hierbij bijvoorbeeld aan een tarp of een poncho. Met aan de binnenkant reflecterende coating die de warmte terugreflecteert. Denk hierbij bijvoorbeeld aan een reddingsdekentje. En daarnaast is hij aan de binnenkant nog weer voorzien van een isolatielaag, een dunne liner voor de warmte. Al met al is het hetzelfde principe als de geïmproviseerde Ranger Roll. Alleen is het in plaats van een poncho, een liner en een reddingsdeken, is het één geheel, dus alles in één. Ik blijf het maar roepen, maar neem altijd iets mee wat je kan beschermen tegen de weerselementen, ook al ben je enkel van plan om alleen een dayhike te doen. Stel je wordt door onvoorziene zaken verhinderd en je moet ongepland verblijven, dan heb je in ieder geval iets waarmee je kunt bedruipen. Nou, de Fjällduken Hunter die leent zich uiteraard uitstekend hiervoor. En het zal helemaal niet raar zijn als je dit ding onder je daypack hangt of meeneemt in je rugzak als je bijvoorbeeld besluit om de bergen in te trekken. De inhoud. Eenmaal Järvenduken, Fjällduken, een compressiezak, 2 keer armstuk, een marker panel met een gesp. De Fjällduken Hunter wordt door diverse militaire eenheden gebruikt. Echter wordt hij niet overal standaard verstrekt. Voor degenen die het interessant vinden, hij is voorzien van een NATO stoknummer. Dus dit uitrustingstuk is NATO breed te identificeren. De Camo Mountain Pattern is een uniek camouflagepatroon van Järven en is gebaseerd op het gesteente en de mossen van het Noorse landschap. Nou, dan komt dit bergpatroon natuurlijk maximaal tot zijn recht. Maar het is niet heel vervelend om het hier in een woodland omgeving te gebruiken, vind ik zelf. Järven heeft ook nog een speciaal woodland patroon die ongetwijfeld beter is voor in een woodland omgeving. Maar tevens hebben ze nog een sneeuwcamo en een oranje uitvoering voor search and rescue. Verder nog een aantal specs mocht je het interessant vinden. Hij heeft een liner met een Primaloft met de waarde van 60 gram per vierkante meter. Het geheel geopend heeft de afmeting van 204 keer 220 cm. Het geheel dichtgeritst heeft de afmeting van 102 keer 220 cm. Hij heeft een pack size van 40 keer 14 cm. En het gewicht is ongeveer 1470 gram. Een poncho voor regenachtig weer. Je kunt het gebruiken als regenkleding en op deze manier kun je hem aantrekken. Er zit een riempje bij om de boel een beetje aan te snoeren, zodat het niet over de grond heen sleept. En er zitten 2 sleeves bij om het geheel af te maken.
Zul je mij vaak door het bos heen zien lopen op deze manier? Ik hoop van niet. En ik denk het ook niet, heel eerlijk gezegd. Maar dit is een optie wat de Fjalldukken je biedt. En ik moet heel eerlijk zeggen, zonder gein, ondanks dat het er niet uitziet, zit het comfortabel en is het warm. En daar is waar het uiteindelijk om draait, indien je dat soort dingen nodig bent in de outdoors. Zitzak koud weer. Wederom weer het Ranger Roll principe. Indien je ergens lang moet zitten of jezelf moet ophouden, dan kun je de Fjalldukken Hunter gebruiken om in te zitten. Nou, ik merk meteen verschil hier binnen, want het voelt gewoon al een stuk aangenamer dan hier buiten. Een bivakzak dan wel slaapzak. Ik heb hem op basis van persoonlijke ervaring verdeeld in 2 smaken. De eerste is het geplande verblijf, want hij is groot genoeg om als een bivakzak te kunnen gebruiken. Je kunt het namelijk met koud weer, kun je je slaapzak erin drukken en dat zorgt voor een extra warme en waterafstotende laag. Wat voor extra comfort zorgt. Nou, met warme weer kun je hem zelfs gebruiken als een slaapzak. Of je kunt hem openritsen en gebruiken als een liner. Een dekentje. De tweede smaak is het ongeplande verblijf. Je kunt hem gebruiken als een noodslaapzak. Maar met koud weer dien je eigenlijk je slaapzak erbij in te stoppen. Maar als je die niet bij je hebt, dan is het wel een noodoplossing met koud weer. Maar wel belangrijk dat je dan een vuur erbij maakt om jezelf comfortabel te houden. Want doe je dat niet, dan is het behoorlijk inleveren op deze manier. En dat is de harde leer die ik uit mijn 72 uur survival scenario heb gehaald. Een onderkomen. Je kunt er verschillende onderkomens mee maken. De keuze is echt reuze voor zowel wat kouder weer als wat warmer weer. Je kunt er diverse setups mee maken om ermee te bivakeren. De nadelen. Nou, alles heeft zo zijn voordelen en nadelen. Zo ook de Fjalldukken Hunter. En doordat de Fjalldukken Hunter zo veelzijdig is, komt het, hoe gek het ook klinkt, ook met een aantal nadelen. Eén daarvan is de prijs. Dit ding kost een rip uit je lijf. Dus ben je niet zo vaak in de outdoors te vinden, dan zou ik 3 keer achter je hoofd krabben voordat je zo'n ding koopt. Nou, daarentegen ben je regelmatig in de outdoors te vinden, trek je de bergen in of de wildernis in, ja, dan is dit ding weer zijn gewicht waard in goud. Tenminste, dat is mijn mening. Nou, een ander nadeel, dat is de condensvorming. Het voordeel is dat hij waterafstotend is. Echter, het nadeel is dus dat je last kunt krijgen van condensvorming.
Troll.